Vraag en antwoord. Hetton Melsen. Vraag Hetto. In welk land woon je? Abij Hager Tenebber. Antwoord Melsi. Ik woon in Nederland. Ab Nederland Tenebber. Vraag Hetto. Waar werk je? Abij Tserreh. Antwoord Melsi. Ik werk in Amsterdam. Ab Amsterdam Tserreh. Vraag Hetto. Hoe oud ben jij? Kendij Ametka. Antwoord Melsi. Ik ben 7 jaar oud. Ana Shu'ata Ametay. Vraag Hetto. Wie ben jij? Ment Bahal. Antwoord Melsi. Ik ben Sami. Ana Sami Bahal. Vraag Hetto. Wanneer ga je naar school? Maas naar Timbertie تخيد. Antwoord Melsi. Ik ga school vanaf maandag tot en vrijdag. Kapsoni sigab arbi naar Timbertie تخيد.